Stichting Ik Ben Wil komt voort uit de gelijknamige campagne die werd gevoerd in 2020 om aandacht te vragen voor Alzheimer. Gezicht van de campagne was Wil Vocht. Zij had Alzheimer. Haar levensles die ze ons meegaf, dragen we iedere dag met ons mee. Leef je leven. De stichting heeft als doel het genereren van aandacht voor de ziekte van Alzheimer en het creëren van faciliteiten en of voorzieningen en ontspanningsmogelijkheden voor betrokkenen en voorts al hetgeen in de ruimste zin met een en ander verband houdt. Daartoe behoort en of daartoe bevorderlijk kan zijn. Bij u in de studio is nou voorzitter van de stichting Ik Ben Wil, Dennis Mellink. Welkom. Ja, dankjewel Janneke. Mooi dat je er even komen woedest. Want kist dus correct wat meer vertellen over wat je hem al hier doet. Ja, waardoor eigenlijk het ontstaan is eigenlijk terug Titus Vocht. De man van Titus die Alzheimer. En die had toen een groepje meisjes bij elkaar verzameld. Maar die meisjes hadden toen de actie van ik ben Wil, ik heb Alzheimer. Paginagrote advertenties, ook bij Jim, bij RTV, hebben we het nodig gedaan. Toen hebben we allemaal al €16.000 ophelpen van onze goede doelen. En we hebben zo volle reacties gekregen in die periode. Dus we dachten van, ja, je moet weer iets mee. Dus toen hebben we een stichting maken. Maar die stichting die hebben we nou eigenlijk zonder slag. Maar al die projecten, waaronder het symposium. Maar ook maar Wils Huiskamer, maar ook maar de fietstocht. Die hebben we laatst gewoon. Dus we maken daar hele leuke stappen mee. Ja, want hij neemt inderdaad het symposium. Want kist dus daar wat meer over vertellen. Het symposium had de naam De Klasdochter en zil in Theater Sens in Dokkum wezen. Wat kist dus daarover vertellen? Ja, dit is de tweede keer dat we het organiseren. We hadden 2 keer Jedderdien in de kapel, Bonifatiuskapel in Dokkum. De eerste keer hebben we een opkomst van een 150 meisken en de tweede hebben we uitverkocht. Dus 850 mannen. Enige nadeel hiervan dat we toen kreeg met code rood. Maar het waar. En dat we 4 juli vorig jaar. Dus correct op die dag wie het even wat minder. Dus toen binnen de allemaal nog 650 meisken kwamen. Dus dat doe je prachtig. Dat hebben we 2 keer gedaan. Maar mooie verhalen. Sip van de Ploeg wie vorig jaar als artiest. Maar Wiebe. Die speelde toen hele mooie versjes. Zeg maar natuurlijk zijn heid. Daar had ik een heel prachtig nummer had het even maken. Dus dat hadden we toen ook op het podium had ze dat spelen. En nou wonen we toch iets oors dan. Dus we hebben een werkgroep. We horen Titus Vocht zit erbij in. Marek Wiebe vanuit Alzheimer Friesland. Martine en 2 case managers hebben ik. En mij elkaar hebben we eigenlijk bepaald van we gaan een stik doen. En dat stik heet de Klasdochter. Ja, en zou William... hoe neemt dat? Awareness onder de meesten creëren? Of William is het meer voor meesten die het als mantelzorger bezig binnen en soort van hart onder de riem? Ja, eigenlijk was het merk en dat zien we laatst mijn presentatie bij Alzheimer Café. Dat Titus en ik samen heel vaak, bijna heel Friesland een beetje wel horen. En toen praat ik met mijn man en die zei ik van mijn vrouw had ik Alzheimer en hij merkte als mantelzorger dat die rol heel bot verhoord. Hij rekt het eigenlijk zijn vrouw kwijt. En dat zijn hele zware periodes. Want voor die man en natuurlijk hij wil het nodige doen. Die moet ik omschakelen. En ja, die mantelzorgers, dat zijn toch prutte meisken. De jessen net heel vol, maar ze doen echt fantastisch werk. En we willen hun eigenlijk een beetje belonen met dit stuk. En dit stuk presenteert eigenlijk dat hele verhaal, maar een lach en een traan. Ja. Waar ze eigenlijk zo die minder leuke, maar ook die leuke situaties in beeld krijgt. En het mooie van is er nog ruimte voor om in gesprek te gaan met professionals. Ja, we hebben professionals, waaronder case managers, maar ook mensen vanuit het bolwerk in Dokkum. En die kunnen dan in gesprek met de mensen als ze vragen naar. Ja, en ik kan me voorstellen, als lotgenoten kun je natuurlijk ook met elkaar in gesprek gaan van hoe doorstoot dat of ik erin jeetje hoor, want achter de voordeur wordt natuurlijk, speelt hem heel wat af zelf, wat orenmeesken net joggen. Nee, absoluut. En dat is de merk van. En prutten die durven het echt net. Hè? Hoe te gaan, hoe te praten, hoe te communiceren. En dat willen wij als stichting echt een beetje om dat taboe te doorbreken. En dat we toch met elkaar in gesprek gaan. En ervaringen met elkaar uitdelen. Ja, en is dat echt een beetje wat je in bereiken wil met dit symposium? Meer voor mensen van een hart onder de riem, met lotgenoten praten en met professionals van hoe kunnen we bepaalde dingen aanpakken. Ja, klopt. Ja. En als voorbeeld, we hebben een paar maanden in de Harmonie West, wie ik een stik. Lang zal hij leven. En dat stuk weer prachtig, alleen als wij misten toen het gesprek naar met de professionals. Want we hadden heel veel vragen. Dus wij dachten toen van als we iets doen, dan maakt die ruimte direct wel wijs van de meesten.
En dat is mooi, dat is dan, ja, 6 case managers allemaal al of zo'n haast. Die helpen nog in van bolwerk ook. Dus dat is prachtig. En dat die mensen zich al hierin willen zetten. Zeker, want Hindu vertelde ons aan het begin van het gesprek. We hebben al je acties. Een fietstocht die hem ging naar de Kilimanjaro. Of tenminste. Ja, die Kilimanjaro hebben we gewoon. Dat hebben we ook al eerder die. En daar hel je natuurlijk heel veel yield mee op. Wat gebeurt er met dat yield? Ja, dat yield wordt eigenlijk zeker inzet terug leuke dingen te organiseren. Dus een boottocht hebben we binnenkort weer. De campagne in september, daar gaan Titus, Ilke en Jochem gaan naar de Schotse Hooglanden. Dus dat wordt de tweede, of de derde campagne dan. Daar willen we yield op heel voor Wils Huiskamer. Daar ben we nog mee dwaan en daar willen we eind september mee starten. Ja. In de Waardwend, in Dokkum. En dus wij zetten uw yield zo vol mogelijk echt voor de meesten in om leuke dingen te organiseren. Ja, nou dat klinkt, ik vind het al hier hele goede acties. Want nou ja goed, we krijgen natuurlijk heel iets meer dat mensen een vorm van dementie krijgen. En dat hoeft dan net, nou ja, Alzheimer is natuurlijk een vorm. Er zijn heel veel vormen. Maar om hier wel meer aandacht aan te gaan, wordt het heel iets bekender. En dwaren misschien mensen ook eerder de stap te nemen om hulp te vragen. Want het valt denk ik net altijd mee. Nee, zeker net. En dat zien we bij het tweede symposium ook. Judith, een van de sprekers, wie eigenlijk achter in de 40 toen wie de constatering is toch dus een burn-out-achtige klachten, maar toch Alzheimer. En die is dit jaar overleden. En die had vorig jaar nog sprutsen tijdens het symposium. Ja. Op vrij jonge leeftijd. Ja. En de yes dat steeds vaker. En dat mensen op jonge leeftijd direct mee te maken krijgen. Ja. Klopt. Even omgaan naar het symposium. Kist nog even vertellen wanneer het is, hoe laat, waar en is het vrij toegankelijk? Ja. Het is 4 juni. We hebben voor het eerst ook een middagsprogramma. Die staat om 3 uur tot 11:04. En jongens houden van zo'n tot 11:09. En dat is een Sems Dokkum. Ja. Opgave is gratis. Dus door middel van sponsoren. De gemeente die sponsort. Dantumdel, zowel als Noord-Friesland. Stalma die doet ook het nodige voor u. De vrienden van de zorg. Centra Dongeradeel. Sens en de Rabobank. Die hebben u zeker al hier geholpen financieel. Ja. En het leuke is ook nog van dat. Albert Heijn Dokkum wil ook nog het nodige dan. Dus al met al kunnen we het echt mooi. Maar de kosten leeg horen. Kunnen we zulke dingen organiseren. Nou, dat is het is gratis en er is nog ruimte. Dus, Oké. En kunnen mensen met de kaarten bestellen? Of kunnen ze gewoon naar het theatercentrum in Dokkum taggen? Nee, ze moeten zich wel even opjaan. Omdat voor beide we kunnen 380 per programma vullen. Dus het zou zonder wijs wat mensen kan doen komen. En dan is die ruimte voort. Ja. Dus via de website ikbenwil.nl zit wel een duidelijke button maar het symposium. En daar veel Steven die gegevens zien en het aantal. En dan best van harte welkom. Nou, hartstikke mooi. Dennis Merlink, mag ik je heel hartelijk bedanken voor dit gesprek. En heel veel succes met alle acties die je hem nog doet. En dat het symposium echt maar een heel mooi succes wordt. Ja, dankjewel.